Goedemiddag, leden van Bonhata en andere belangstellenden. Welkom bij onze derde wekelijkse update. We hopen dat je gisteren een leuke Dia de Rincón hebt gehad. Het was voor ons allemaal een raar gevoel om deze feestelijke dag met social distancing te vieren. We wensen jullie ook allemaal een goede dag van de arbeid vandaag. We ontvangen veel positieve reacties van jullie over deze wekelijkse updates. Bedankt voor jullie bemoedigende woorden. We hopen dat je ons wekelijks blijft volgen. Zoals gewoonlijk houden we je eerst op de hoogte van de laatste coronanieuws. Vanaf deze week is het aantal actieve COVID-19 gevallen op Bonaire weer 0. Beide eerder genoemde gevallen zijn hersteld en worden niet langer als actieve gevallen beschouwd. Vandaag is ook de dag dat de 44 mensen die 2 weken geleden in quarantaine zijn gegaan, dit zullen afronden. Tot afgelopen dinsdag zijn 230 mensen getest, waarvan 2 positieve en 228 negatieve gevallen zijn. En in totaal zijn 96 mensen in quarantaine. En verder kunnen we melden dat het vliegverbod officieel is verlengd tot 15 mei. Vandaag om 5:30 is er weer een persconferentie van het OLB. We hopen dat er een beetje verlichting zal komen in de noodmaatregelen die nu van kracht zijn. Dus we raden je sterk aan om die persconferentie later vanmiddag te volgen. Nu gaan we over naar het hoofdonderwerp van vandaag. Na de update van vorige week ontving Bonaire een brief van staatssecretaris Raymond Knops. De heer Knops reageerde op het verzoek van het eilandgebied Bonaire om aanvullende ondersteunende maatregelen. Vandaag zullen we je informeren over de inhoud van zijn brief en vooral over de belangrijkste aanvullende ondersteunende maatregelen. Economische stimulans. RCN en OLB worden door het kabinet aangespoord om bij lokale bedrijven goederen en diensten in te kopen. Vaste kosten voor water, elektriciteit en internet. Het kabinet begrijpt dat de vaste kosten voor water, elektriciteit en internet hoog zijn op Bonaire. We hebben je vorige week verteld over onze gesprekken met WEB om tot een oplossing te komen en gelukkig kunnen we je nu met hulp van de regering uit Nederland informeren over deze oplossing. Alle kosten van het vastrecht voor water en elektriciteit worden vanaf 1 mei tot en met 31 december 2020 door Nederland vergoed. Houd er rekening mee dat dit uiteraard niet geldt voor de verbruikskosten. De verbruikskosten worden nog steeds in rekening gebracht, maar deze maatregel biedt wel financiële verlichting aan alle huishoudens en bedrijven. Voor een aantal grote resorts is dit een zeer substantiële besparing in de kosten. Daarnaast geeft je internetaanbieder je een korting van $25 per maand op de factuur. Dit geldt ook van 1 mei tot het einde van het jaar. Het EZK-noodloket. Minister Knops geeft een basisuitleg over de vergoeding van $4400 vanuit het noodloket. In onze vorige weekly update hebben we hier uitvoerig over ingelicht. Als je die update per ongeluk hebt gemist, kun je deze terugkijken op de Bonhata YouTube en Facebook pagina's. Toeristische impuls. Het kabinet zal Bonaire in raad en daad bijstaan bij het opzetten van een marketingprogramma voor het herstel van het toerisme na de crisis. Bonhata is actief betrokken via de lokale overheid en bij andere partners om hier gezamenlijk invulling aan te geven. Langzaam herstel van toerisme. Bonhata, onze regering en andere belanghebbenden hebben er allemaal bij het kabinet op aangedrongen te beseffen dat het heropenen van vluchten naar Bonaire niet betekent dat de toeristische sector onmiddellijk wordt hersteld. De heer Knops verzekert ons dat het kabinet hier volledig van op de hoogte is en hiermee rekening zal houden bij de beslissing tot verlenging van de huidige ondersteunende maatregelen. Deskundigen zeggen dat het na de hervatting van de vluchten minstens 3 maanden zal duren voordat er in de toeristische sector pas een vorm van business as usual is. Daarom dringt Bonhata er bij de regering op aan om de economische steunmaatregelen met tenminste 3 maanden na hervatting van de vluchten door te laten lopen. Intensivering van armoedebeleid. Armoede is altijd een groot probleem geweest op Bonaire. Maar met de COVID-19-crisis neemt dit probleem inmiddels dramatische vormen aan.
Het kabinet deelt onze zorgen hierover en gaat een pakket speciale ondersteunende maatregelen invoeren om de druk te verlichten. In de kabinetsbrief wordt een bedrag van €500.000 beloofd voor distributie van voedselpakketten. Daarvan gaat €200.000 naar Bonaire en €150.000 naar Saba en Statia. We zien ook veel privé-initiatieven op het eiland om de armste groep te ondersteunen. Veel chef-koks, inwoners en organisaties op Bonaire spenderen veel tijd en geld om te helpen. Het is hartverwarmend om deze spontane steun te zien. Nu velen van ons meer tijd hebben, is er een kans om iets goeds te doen voor degenen die het hardst nodig hebben. We vragen iedereen om waar mogelijk dit ook te doen. Indien nodig kunnen we hulp bieden om je hiermee op weg te helpen. Crisis kan ook een tijd zijn van een hechtere band en samen de storm doorstaan. Omdat we samen veel sterker staan dan alleen. Met trots kunnen we je melden dat 2 grote hotels op Bonaire weer lid zijn geworden van Bonhata. Zij zien het belang om samen schouder aan schouder te staan en te zorgen voor een beter Bonaire na de crisis. We verwelkomen Captain Don's Habitat en Plaza Resort Bonaire als onze nieuwste leden en we hopen in de zeer nabije toekomst nog een paar grote hotels als lid te mogen verwelkomen. Als je ook lid wilt worden van Bonhata, neem dan contact met ons op en we zullen je met open armen ontvangen. Ik wens jullie allemaal een heel fijn weekend en we zien je volgende week graag terug bij onze volgende Weekly Update.